In dit filmpje leg ik je uit hoe je de rasterlijnen of gridlijnen van een Excel werkblad kan aanpassen, van kleur en stijl. Bijvoorbeeld rood en dikke rasterlijnen, of blauw en dubbele rasterlijnen, of groen en streepjeslijnen. Je kiest maar. Abonneren, delen en reageren. Er zijn twee manieren om rasterlijnen aan te passen. De eerste manier heeft niet veel mogelijkheden, maar kan soms al genoeg zijn. De tweede manier geeft je meer stijlmogelijkheden. De eerste manier om de rasterlijnen aan te passen. Je gaat naar menu Bestand. Je gaat helemaal naar onder naar Opties. Dan kies je in het linkermenu Geavanceerd. Je scrolt naar Weergave opties voor dit werkblad. En onderaan zie je rasterlijn kleur. Je kiest bijvoorbeeld donkerblauw. En je klikt op OK. De rasterlijnen zijn nu in plaats van lichtgrijs, donkerblauw. Misschien is dat genoeg voor jou en heb je jouw doel bereikt. Om terug te zetten naar het origineel, doe je juist hetzelfde, maar kies je als kleur automatisch. De tweede manier om de rasterlijnen aan te passen, met meer mogelijkheden. Om beter de verschillen te zien, staat mijn werkblad op 150% vergroting. Je opent een nieuw leeg werkblad en je kiest het menu Start. Je kiest het pull-down menu voor Randen. En heel onderaan kies je lijnkleur en je kiest helder rood. Je kiest nogmaals het pull-down menu voor randen en heel onderaan kies je lijnstijl. En daarna kies je een dikke lijn. Daarna selecteer je de driehoek in de linkerbovenhoek en hiermee worden alle cellen geselecteerd. Je kiest nogmaals het pull-down menu voor randen en je kiest alle randen. Voilà, nu zijn alle rasterlijnen rood en dik. Probeer het zelf ook maar eens. Succes!